wordt niet meer bezorgd, hè, als ik het nieuws over. Dus geniet ervan. Ja, heb ik nu nog kan, hè? Ja. Deze brievenbus die zou van juli al volgens leegblouwen kennen van een mediahuis en DPG Mediakranten. En die beslissing die kwam het on op Schiermonnikoog. We kregen een brief van Mediahuis dat per 1 juli geen kranten meer bezorgd worden op Schiermonnikoog. Zowel bij de abonnees als ook voor de losse verkoop. En als je groepen, in dit geval dorpen, gaat buitensluiten daarvan. Ik vind dat dat niet kan. Dan ben je verkeerd bezig. Je moet je best doen om dat altijd te doen. Boekhandel Kolstein liet het er net bij zitten. Ze hebben zelfs stappen moeten om te beziekjen het besluit waarom te draaien. Ja, we hebben een aantal dingen via social media gepost. De collega van de Spar heeft ook al wat interviews gedaan met kranten en dergelijke. Dus we hebben wel wat media gezocht om daarmee naar buiten te komen. En op basis daarvan zijn we uiteindelijk wel in gesprek gekomen. Maar dat is eigenlijk nog maar heel kort. Dus gisteren. We zijn nog in gesprek. Ik heb goede hoop, maar ik durf nog niet toe te zeggen dat het echt doorgaat.